Zeeuwse boeren blij met stikstofrapport van Remkes, maar er zijn ook aarzelingen over de aanpak bijvoorbeeld van grote uitstoters. Die piekbelasters en die 500-600, wat daarmee bedoeld wordt, wat dat specifiek inhoudt, ook voor Zeeland, ja, dat moeten we eigenlijk nog verder uit gaan zoeken. En verder in deze Zeeland nu. Asielzoekers klagen over vieze voorzieningen. En gevangenis dringend op zoek naar personeel. Goedenavond. Een ruimhartige regeling voor de vrijwillige uitkoop van boeren. En meer maatregelen voor andere sectoren, zoals industrie en de transportsector. En ook moet de beruchte stikstofkaart van tafel. Dat zijn de belangrijkste conclusies uit het stikstofrapport van bemiddelaar Johan Remkes. De afgelopen tijd sprak hij met afgevaardigden van de boeren, natuurorganisaties en andere clubs. Een belangrijke dag vandaag in een beladen dossier. Want stikstof vanuit industrie, auto's en veehouderijen bedreigt al jaren de natuur in ons land. En daarom kwam het kabinet in juni met een strenge stikstofkaart. Boeren in de buurt van natuurgebieden moesten fors inkrimpen of zelfs stoppen. En dat leidde tot felle boerenprotesten. Oud-minister Remkes werd aangewezen als bemiddelaar. Ook de provincie Zeeland sprak al met hem. Wat ons extra ambtenaren opleverde voor het ingewikkelde dossier. Remkes zei ook rekening te gaan houden met Zeeland, dat zelf helemaal niet zoveel stikstof produceert. Want wat er hier is, komt voor het grootste deel van buiten. Van langsvarende schepen en uit België. En de zuidelijke boerenorganisatie ZLTO zegt in een eerste reactie blij te zijn dat Remkes echt naar de verhalen van de boeren heeft geluisterd. Maar maakt zich ook wel zorgen over de 500 zogenoemde piekbelasters die snel moeten worden uitgekocht. Die piekbelasters en die 500-600, wat daarmee bedoeld wordt, wat dat specifiek inhoudt, ook voor Zeeland, ja, dat moeten we eigenlijk nog verder uit gaan zoeken. Maar de tijd die hij noemt om die uit te kopen of te verplaatsen, een jaar, dat lijkt me onmogelijk eigenlijk, onuitvoerbaar. En dat strookt ook niet met vrijwilligheid. Je kunt niet zeggen, wij komen vrijwillig met u het gesprek voeren, maar binnen een jaar moet het geregeld zijn. Dus dat druist tegen elkaar in. We gaan naar verslaggever Niels Schuurbeers in Goes. Niels, we hebben net van de boeren gehoord. Wat vindt de Zeeuwse Milieufederatie ervan? Die heb ik kort om een reactie gevraagd en die zijn blij met de consistente houding van Remkes. Maken zich wel zorgen over het tijdpad wat nu gevolgd moet worden. Omdat natuurlijk in 2030 die doelen al behaald zouden moeten worden. Maar ze zijn positief en zeggen we staan er naar uit te kijken om gezamenlijk de schouders eronder te gooien met alle partijen hier in Zeeland. Zoals de boeren, maar natuurlijk ook de provincie. Gedeputeerde Anita Pijperlink, wat is uw eerste reactie als u zo naar de presentatie van Remkes heeft geluisterd? Nou, ik vond dat hij hele duidelijke taal sprak. En eigenlijk heb ik het vooral een aanmoediging gezien om door te gaan met de Zeeuwse aanpak. Zoals we die al eerder dit jaar hebben geformuleerd. Dus in die zin was ik tevreden met wat hij zei. De doelen blijven belangrijk. Hè. Hij zegt heel nadrukkelijk, het is echt belangrijk dat het natuurherstel plaatsvindt. Er is geen andere weg. Dat is in feite wat hij zegt. Hij geeft overheden natuurlijk ook wel een tik op de vingers door te zeggen van ja, dit hebben we echt te lang met elkaar laten liggen. We zitten nu met de gebakken peren. Ik vond zijn aanpak eigenlijk met gezond verstand, pragmatisch, realistisch, wel doelgericht. Nou, ik denk dat dat precies de ingrediënten zijn die we als Zeeuws bestuur ook hanteren. U vroeg eerder om maatwerk. Heeft u iets gehoord in deze presentatie dat u denkt die kant gaat het op? Er wordt misschien straks wat milder naar de Zeeuwse situatie gekeken? Nou ja, ook Zeeland zal de natuur moeten herstellen, helpen herstellen. Dat is ook iets wat hij zei. Maar ik heb zeker maatwerk gehoord en ruimte daarvoor. En dat zit hem in het pad naar de doelen. Hij zegt ook, ja, 2030 is wel een deadline. Je hebt wel een stok achter de deur nodig. Maar laten we vooral gaan beginnen. Niet te veel bakkeleien over wanneer we waar eindigen. Nou, dat is precies het motto wat wij ook hebben. We staan in de startblokken om aan de slag te gaan in de gebieden. Daarnaast zegt hij ook, er zijn natuurlijk wel regio's waar maatwerk nodig is. Nou, ik denk dat Zeeland een van die regio's is. We weten dat we heel veel stikstof uit het buitenland krijgen en van scheepvaart. Nou, ik denk dat dat echt wel argumenten zijn om Den Haag te overtuigen dat maatwerk hier passend is. Het was in ieder geval een belangrijke dag vandaag, het rapport dus van Remkes. Een volgende datum kunnen we vast in onze agenda zetten. Op 14 oktober komt het kabinet met een reactie. En dan weet Zeeland ook weer wat beter welke kant het op gaat.
Dankjewel, Niels Schuurbiers. Ratten, kakkerlakken, slecht voedsel, kou en onhygiënische toiletten en douches. Asielzoekers in de Zeelandhallen in Goes vragen aandacht voor hun leefsituatie. Ze zijn dankbaar voor de opvang, maar er moet wel echt iets veranderen. De Zeelandhallen afgelopen weekend. Asielzoekers houden een protestbijeenkomst en filmen die. We are too many people in a small place, 320 people in a small place, few toilets, few showers. And also like the harmony between the people, it was good. Now sometimes when the people stay here for a long time, they start becoming aggressive, violent sometimes even. So it's not that bad, but it's not that great as well, yeah. Deze beelden, ook gemaakt door asielzoekers, laten zien dat er ongedierte voorkomt in de Zeelandhallen. You can see there is a lot of fraud, cockroach, and the shower is not enough. Toilet also is not enough. Also, like at night, especially now this time, it's really cold. Sometimes we woke up, we cannot sleep because of the cold. I saw a movie with a rat. Is that just one rat or are there a lot of animals? No, there is a lot. Maar wat de asielzoekers het ergst vinden, is het langer verblijf in de Zeelandhallen. Dat zou maximaal 3 maanden mogen duren, maar velen zitten er al een half jaar. For normal life, yeah, you can't live here. And we are staying here for 6 months. Even the doctors are recommending them to not let the people stay here for more than 3 months. But yeah. More than half is sick now. I'm one of them, I'm sick. Yeah, I'm one of them, I'm sick. I got also some dermatology. Skin problems. Yeah. Is going back to Yemen an option? Going back to Yemen is not an option at the moment because the war started there since 2015 and it's still going. The first goal of coming here to be safe, and that's something we got at the moment, but also we want to carry on with our life and try to give back what this government give us or this country give us. Ja, Marcel de Krane, dit is jouw reportage. Ja, wat willen de asielzoekers nu dat er gebeurt? Nou, ze willen dus betere leefomstandigheden, maar wat ze vooral willen is meer duidelijkheid over hun procedure bij de IND. En veel mensen worden gewoon in onzekerheid gelaten. En al die tijd moeten ze maar wachten en verblijven in die Zeelandhallen. Het laatste nieuws is trouwens dat er gisteren een groep van 50 mensen van de Zeelandhallen in Goes zijn overgebracht naar dat nieuwe cruiseschip in Velsen-Noord. Maar als we het dan hebben over de Zeelandhallen, wie is daar nou uiteindelijk verantwoordelijk voor hoe dat er daar aan toe gaat? Ja, de gemeente Goes zegt, kijk, voor die leefomstandigheden moet je echt bij het COA zijn. Het COA zegt in de reactie, ja kijk, het is gewoon en het is en blijft noodopvang. Dus het is ook moeilijk daar. En die mensen die klagen, die hebben voor een heel groot gedeelte gelijk. Maar wij hebben gewoon, en dat is een bekend probleem, te weinig opvanglocaties. Kijk, iedereen doet heel erg zijn best in Nederland. Maar dit probleem is gewoon te groot. Blijkbaar kunnen we het niet aan. Het is te groot en er komen te veel mensen. Marcel de Krane, dankjewel. Een ondernemersontbijt vanochtend in Vlissingen om te praten over de torenhoge energieprijzen. Ruim 30 ondernemers kwamen naar de bijeenkomst. Want bij veel bedrijven zijn de kosten zo hoog dat er drastische maatregelen nodig zijn. Het initiatief van het ontbijt kwam van de provincie en werkgeversorganisatie VNO-NCW. Ze willen kijken hoe ze de Zeeuwse ondernemers kunnen helpen. Niet alleen de grote bedrijven, maar ook de kleinere. Zoals het vakantiepark van Kees Messu in Vrouwenpolder. Het is nog redelijk, maar dat is omdat ik al meer dan 8 jaar inzet op de verduurzaming. Dus ik ben al een heel eind op weg om het bedrijf te verduurzamen in de vorm van zonnepanelen. Een stukje van het gas af. Maar je ziet door die hoge stroomprijzen en de gasprijzen dat het toch weer moeilijk is om het allemaal gerealiseerd te krijgen in een korte tijd. Een 23-jarige Goesenaar wordt overgeleverd aan België in de zaak van een verdronken man uit Gent. De Goesenaar wordt verdacht van dood door schuld. Hij zou deel hebben uitgemaakt van een groep die het slachtoffer in het water zou hebben geduwd tijdens de Gentse feesten. En zou zijn weggelopen toen de man in het water in de problemen kwam. Eerder is ook een 25-jarige man uit Goes overgeleverd vanwege mogelijke betrokkenheid bij de zaak. Maar hij werd eind augustus weer vrijgelaten.
Er zijn flink wat nieuwe mensen nodig bij gevangenis Torentijd. Bij het complex in Middelburg staan maar liefst 20 vacatures open. Een van de vacatures waarvoor mensen voor worden gezocht is complexbeveiliger. En wij mochten meelopen met Moerad. Meldkamer voor de bezoekleider. Kan ik 2 personen retour sturen over? Moerad werkt al 10 jaar in het gevangeniswezen. Hij begon als complexbeveiliger en is inmiddels doorgegroeid tot teamleider beveiliging bij Torentijd. Leuke werksfeer, af en toe wat adrenaline erbij. Dat maakt het wat spannender. En ook al heb je het heel rustig op een post, je weet dat ieder moment een calamiteit kan ontstaan. En dat triggerde me wel om altijd wel even op scherp te blijven. Goedemiddag. Torentijd zoekt meerdere complexbeveiligers. Een afwisselende baan, volgens Moerad. Je hebt zoals hier de portiersloge, je hebt de meldkamer waar cameratoezichten worden gehouden. Met gedetineerden als ze zich verplaatsen binnen de inrichting. Hoewel er binnen het gevangeniswezen mogelijkheden zijn om de juiste opleidingen te volgen als je die nog niet hebt, moet je wel al over een bepaalde persoonlijkheid beschikken. Om hier goed te kunnen werken is het heel belangrijk dat je stevig in je schoenen kan staan. Belangrijk dat je een eigen mening hebt, regels en protocollen kunt volgen. In achtneming dat we ook met mensen te maken hebben. Waardoor je een beetje een grijs gebied hebt waarin je tussen moet gaan veren. Ja, en aangeschoven is collega Floris-Jan Sietsema. Floris-Jan, zijn er nu echt op dit moment zoveel extra mensen nodig? In geval, ja, in vergelijking met hoe het normaal gaat? Ja, dat zou je eigenlijk wel kunnen zeggen, simpel gezegd. Normaal heb je altijd verloop, dat heb je binnen elke organisatie natuurlijk. Zo'n 5% is dat ongeveer. Maar ja, er is nu een hele ruime arbeidsmarkt natuurlijk in die zin dat je overal kan gaan werken. En ja, dan moet je maar net voor de gevangenis kiezen. Er werken zo'n 200 mensen in Torentijd en ja, ze komen nu 10% tekort. Dat is behoorlijk wat. Wat doet Torentijd nu ondertussen om nieuwe mensen binnen te kunnen halen? Nou, ze doen daar van alles aan. Bijvoorbeeld een advertentie zetten. Dat is natuurlijk het makkelijkste wat je kan doen. Op social media zijn ze actief. Ze hebben ook contact met mbo-scholen om natuurlijk al vandaar mensen binnen te halen. Ze gaan zelfs al bij basisscholen langs. Maar misschien is het belangrijkste wel dat ze ook een speciale avond organiseren waarbij je dan even langs kan komen. Kan je ook even kijken hoe dat er nou binnen aan toe gaat. In de gevangenis? Precies. 160 mensen waren er de vorige keer. 2019 was de laatste keer dat ze zo'n open avond organiseerden. Ja, als er dan 160 mensen langskomen en het levert toch 13 nieuwe werknemers op, ja, dan is dat natuurlijk dat best waar. Best aan. Floris-Jan, dankjewel. Ondanks de krachtige wind en de bewolking vandaag in Zeeland werd het opnieuw 20 graden op de meeste plaatsen. Zacht voor de tijd van het jaar. Het wordt de rest van de week wel iets kouder, maar het blijft wel overwegend droog. En het weekend belooft zelfs zon. En tot zover deze Zeeland nu. Nog een fijne avond en tot morgen.